Welkom bij deze kennisclip over meta-juridisch onderzoek. In deze kennisclip leg ik je uit wat meta-juridisch onderzoek inhoudt en hoe je het kunt toepassen in jouw eigen onderzoek. Er bestaan verschillende definities van de term meta-juridisch onderzoek. Meestal gebruiken we het als een verzamelbegrip voor al het juridisch onderzoek dat niet klassiek juridisch van aard is. In geval van klassiek juridisch onderzoek kijkt de onderzoeker vanuit een intern perspectief naar het geldende recht. Zo probeert hij dit recht te beschrijven, te analyseren, te interpreteren of te bekritiseren. Bij meta-juridisch onderzoek gaat het daarentegen niet zozeer om het beschrijven en interpreteren van het recht, maar om de vraag hoe dit recht in de praktijk functioneert of uitwerkt. De meta-juridisch onderzoeker kijkt niet naar het recht vanuit een intern, maar vanuit een extern perspectief. Niet door een juridische bril, maar bijvoorbeeld door een sociaal-wetenschappelijke, een historische, economische of filosofische bril. Hij gebruikt daartoe ook andere onderzoeksmethoden, bijvoorbeeld empirische methoden, zoals interviews of enquêtes. Of de rechtsvergelijkende onderzoeksmethode, waarbij het functioneren van het recht in verschillende rechtsstelsels wordt vergeleken. Om het verschil tussen klassiek en meta-juridisch onderzoek nog wat duidelijker te maken, geef ik een voorbeeld. Stel, je doet onderzoek naar het recht om te demonstreren. Een klassiek juridische invalshoek kan zijn dat je onderzoekt onder welke voorwaarden de burgemeester dit recht mag inperken. Je beschrijft dan het geldende recht aan de hand van wet en regelgeving, parlementaire geschiedenis en jurisprudentie. Een meta-juridische invalshoek kan zijn dat je onderzoekt hoe burgemeesters beslissen of, en zo ja, welke beperkingen zij opleggen. Om dit te onderzoeken maak je gebruik van andere onderzoeksmethoden, zoals case studies of interviews met burgemeesters. Meta-juridisch onderzoek is belangrijk omdat het ons helpt de werking van het recht te begrijpen. Het biedt inzicht in de wijze waarop het wordt toegepast en welke effecten die toepassing heeft. Meta-juridisch onderzoek is dus waardevol wanneer je wil weten of het recht de doelen bereikt waarvoor het is ontworpen, of wanneer je juridische oplossingen wil evalueren of vergelijken. Door meta-juridische onderzoeksmethoden als interviews, enquêtes of rechtsvergelijkend onderzoek toe te passen, kun je concrete aanbevelingen doen ter verbetering van het recht. In de andere kennisclips gaan we wat dieper in op deze en op andere onderzoeksmethoden. Hopelijk heb je nu een goed beeld van meta-juridisch onderzoek. Heel veel succes met jouw eigen onderzoek.